Hoi, wat leuk dat je kijkt. Ik heb vandaag voor jullie mijn morning routine before school. Oftewel, in deze video ga ik jullie laten zien hoe mijn ochtend eruit ziet voordat ik naar school vertrek. Dus ben je nou benieuwd wat ik allemaal in de ochtend doe om me klaar te maken voor school? Blijf dan vooral gezellig even verder kijken. Mijn ochtend begint natuurlijk in mijn bed. Ik lig altijd zo lekker. Tot het moment dat die rotwekker gaat. Na dat ding eindelijk uitgezet te hebben, ga ik natuurlijk gelijk op mijn telefoon zitten. Eerst check ik altijd even mijn Snapchat en daarna even Instagram, even wat volgverzoeken accepteren. En natuurlijk ga ik ook eventjes naar YouTube en dan lees ik altijd eventjes jullie super lieve reacties. Want dan word ik altijd helemaal blij in de ochtend. Is er toch nog iets positiefs aan opstaan? Ook check ik natuurlijk nog even WhatsApp en beantwoord ik even wat berichtjes. En ik kijk altijd even hoe het met de stand van mijn abonnee staat. Dan is het toch echt tijd om uit mijn bed te komen. Want anders kom ik nooit op tijd op school. Het eerste wat ik altijd doe is even het rolgordijn omhoog. Want anders struikel ik straks over al die troep die op de grond ligt. En dat is ook niet zo handig. En dan kijk ik meestal ook nog eventjes wat voor weer het is. Daarna is het tijd om eventjes een lekker badje of een lekker douche te nemen. In dit geval ging ik even lekker in bad, want ik moest heel erg laat beginnen deze dag. En vandaar had ik deze video ook opgenomen. Ik dacht, is ideaal. Eerst leg ik altijd eventjes de handdoek op de grond en pak ik een schone washand en een schone handdoek. Daarna zet ik het bad natuurlijk aan en ga ik lekker in bad. I'm sorry if I seem uninterested or I'm not listening or I'm indifferent. Truly, dit doe ik dus niet elke ochtend, dat jullie het even weten. Want meestal stap ik in de douche, maar nu had ik tijd voor een bad. I would rather be at home all by myself, not in this room with people who don't even care about my well-being. I don't dance, don't ask, I don't need a boyfriend. Zodra ik klaar ben met uit bad komen, doe ik als eerst even een badjas aan, want dat is wel zo warm met dit weer. En dan pak ik even wat deo, want dat vind ik gewoon even lekker fris en dan ruik ik lekker en daar hou ik van. Daarna ga ik naar mijn beautyhoekje en pak ik wat lekkere bodylotion. Want ik vind het ook wel even fijn om met dit koude, droge weer eventjes mijn huid lekker te verzorgen. En natuurlijk ruikt het altijd lekker. En ik vind het gewoon lekker om op te doen. Lekker zacht. En ja, I love it. In deze video deed ik geen make-up op voor school, want dat doe ik zo vaak niet. En ik had er geen tijd meer voor omdat ik te lang in bad had gelegen. Maar ik smeerde eerst even wat dagcreme op en daarna ging ik verder met een labello. Want mijn lippen zijn altijd echt heel erg droog, dus dan vind ik het wel even lekker om ze te verzorgen. Dan breng ik natuurlijk al mijn handdoeken in de badkamer, want die laat ik niet slingeren in mijn kamer. Om dat natte haar niet zo in mijn gezicht te hebben, doe ik altijd even een vlechtje in. Daarna is het natuurlijk tijd om naar beneden te gaan, want ik moet natuurlijk wat eten, anders kom ik de dag niet door. Maar voordat ik ga eten, pak ik eerst even een glas met lekker thee erin, want ik hou superveel van thee en ik heb altijd echt een hele droge mond, dus dat kan me maar echt niet ontbreken in mijn ochtend. Ik zeg trouwens ochtend in plaats van ochtend, dat is jullie al opgemerkt, maar ja, ik weet ook niet waarom, maar dat is gewoon zo. De laatste tijd eet ik niet echt hetzelfde in de ochtend. De ene dag eet ik havermout en dan crackers en dan weet ik veel wat. Maar deze keer ging ik voor 3 lekkere crackers. Op de ene cracker deed ik lekker wat kipfilet, op de andere een plakje kaas en op de andere pindakaas. En dat vind ik echt super lekker. Ook nam ik nog wat lekkere perensap.
Dat neem ik meestal in de ochtend. Of appelsap, of sinaasappelsap, of verensap. Ligt eraan wat er staat. Want dan heb ik tenminste toch nog wel wat fruit in mijn lichaam. En dan is het natuurlijk tijd om alles lekker op te gaan eten. De verleiding van mijn laptop kan ik nooit weerstaan. Dus natuurlijk zit ik bij het eten ook nog eventjes wat YouTube comments te lezen. Want daar word ik altijd super blij van. Ook kijk ik nog even op mijn mail. En kijk natuurlijk weer hoeveel abonnees ik er al heb. Want ik wil dat altijd zo graag weten. Ik ben altijd zo blij als er één abonnee bij komt. Zodra ik klaar ben met eten en met het checken van mijn computer, ga ik naar boven en ga ik mijn tanden poetsen. Want, ja, wees maar niet bang dat ik met een vieze mondbeugel met allemaal eten ertussen naar school ga. Want dat kan echt niet, dat is echt no done. Ik bedoel nat dan, oh wat erg. Daarna is het natuurlijk tijd om me aan te kleden. Ik heb meestal mijn kleding de dag ervoor al klaargelegd, dus dat is lekker makkelijk. Ik draag vandaag dit shirtje van Straatstijl, dit broek van de H&M en dit leuke vestje van Runway.com. Ook doe ik natuurlijk even mijn sieraden in, anders voel ik me echt heel erg leeg. Natuurlijk is het ook tijd om mijn haar even te verzorgen, het even lekker uit te kammen. En ik doe nog wat anders op, maar dat zien jullie zo wel. Als eerste haal ik die vlecht eruit en daarna doe ik er wat olie van Ghoul in. Dan kam ik mijn haar eventjes goed uit en daarna maak ik weer een vlecht omdat het nog een beetje nat is en dan vind ik het niet zo lekker met die kou nat haar. Ook doe ik nog wat lippenstift op en deze is van MAC in de kleur Twig. Make-up, mascara dus en foundation heb ik niet opgedaan, maar lippenstift kan echt niet ontbreken. Dat doet gewoon wat anders met mijn gezicht en ik vind het leuk om op te doen. Ook doe ik altijd nog wat body splash op en meestal deze van Victoria's Secret, want die ruikt zo ongelooflijk lekker. Oh my god. Ook doe ik nog wat andere parfum op en deze keer koos ik voor een luchtje van New Yorker. Daarna pak ik mijn tas erbij die ik ook al de vorige avond had ingepakt. Anders heb ik daar echt geen tijd voor in de ochtend en kom ik sowieso te laat. Altijd maak ik ook eventjes een Snapchat good morning selfie. Dit is hem geworden. Nou, top, naar school, hup. En daarna ga ik natuurlijk naar beneden, want ik moet naar school. Oh nee. Ja, het moet toch echt. Zodra ik beneden kom, ga ik eerst eventjes mijn flesje water vullen. Ik neem de laatste tijd geen eten mee naar school als ik zo laat moet beginnen. Normaal wel een koekje en alles, maar eerder dat ik op school was, was het alweer 1:30. Dus dat is ook de moeite niet meer waard. En als ik toch nog trek heb, koop ik even wat lekkers in de kantine. No more. We both know we can't go without it. Ook moet ik natuurlijk schoenen aan, want ik ga niet op mijn sokken naar school. Deze keer had ik mijn Nike Rose Runs aan en die vind ik echt super leuk bij deze outfit en ze zitten echt lekker. En dan is het toch echt tijd om naar school te gaan, maar voordat ik dat doe ga ik eerst even naar de wc. Want dat heb ik serieus nog heel de tijd niet gedaan, dus ik moest al echt heel lang, maar ik heb nooit zin. En dan is het toch echt tijd om naar school te gaan. Ik hoop natuurlijk dat jullie deze video leuk vonden om naar te kijken. Ik vond het in ieder geval super leuk om deze video voor jullie op te nemen. Ik ga trouwens met het openbaar vervoer naar school, omdat ik bijna 2 uur moet reizen. Echt super lang, ik weet het, maar goed. Ik wil je heel erg bedanken voor het kijken. En ik hoop natuurlijk dat je het leuk vond om te zien. Doe dan vooral even een duimpje omhoog als je vaker routines wilt. Zoals bijvoorbeeld een evening routine. Ik hoop natuurlijk ook dat je de volgende keer weer naar een nieuwe video komt kijken. Nou, hopelijk tot de volgende keer. Doei! Wish me luck and give me hope. Give me sunlight to my day. Well, I got you on my mind.